Dames en heren, Ik Begin is een stichting van Remy Kreuts. Vanuit een uitkeringspositie is hij gestart met Ik Begin. En hij probeert mensen te helpen die door een burn-out of andere reden op zoek zijn naar een nieuwe start. Remy is, met een mooi woord, ervaringsdeskundige. Althans, zo noemen de mensen jou, heb je me verteld. En hij wil heel graag zijn kennis overbrengen en delen met lotgenoten. Zeg ik dat goed, Remy? Ja, zeg je goed, ja. Eerst krijg je warm applaus van dat hele publiek wat we hier hebben zitten. Mooi. Kun je eens even teruggaan met ons allemaal naar het begin van Ik Begin? Ja, het begin was eigenlijk, ik zat in een situatie waarin het voor mij heel lastig was om het woord werk bespreekbaar te maken. Ik zat thuis, ik had een uitkering en ik dacht van ja, weet je, ik ben nog te jong om het woord werk niet meer bespreekbaar te maken. Dus ik dacht, ja, hoe ga ik dat stukje overbruggen, zeg maar, om toch weer richting werk te komen of mee te doen in de maatschappij. Dus ik dacht van ja, wat heb ik daarvoor nodig om dat stukje te kunnen overbruggen? En dat heeft ervoor gezorgd dat ik eigenlijk een plan ben gaan schrijven. Wat voor mij haalbaar is om weer dat stukje te kunnen gaan overbruggen. En dat is eigenlijk een schakelpunt geworden van thuis zitten naar beginnen. Ja, dus maar je zat thuis en dat had allerlei best wel pittige oorzaken. Ja, klopt. Maar toen kwam dus dat moment voor jou van ik heb nu de keus van wat ga ik doen in mijn leven. En jij hebt gekozen om letterlijk een nieuw begin te maken. Dat idee, dat is begonnen 2017, zeg ik dat goed? Ja, toen heb ik het plan geschreven. Ja, dat begint in het hoofd, dat zet je op papier. En nu sinds 1,5 jaar heb je ook echt een locatie in het Venrayse. Nee, dat is echt al langer. Dat is al langer? Ja, dat is in datzelfde jaar, rond november, hadden we een locatie. Daar zijn we gestart, daar zijn we gaan bouwen. Klein begonnen in een hoekje, uit gaan bouwen met de mensen zelf. Dus de doelgroep bouwt zelf de stichting eigenlijk mee. En met de doelgroep, dat zijn allemaal mensen die om wat voor reden dan ook de aansluiting met de maatschappij verloren zijn. Ja. En die jij helpt door concrete stappen te zetten, programma's aan te bieden om weer terug te keren in onze maatschappij. Ja, klopt. Je zit op de Juliana-single. Ja? Stel dat er nu mensen kijken en zich misschien wel herkennen in het verhaal. Kunnen zij zo bij jou binnenlopen? Moeten ze zich ergens aanmelden? Hoe werkt dat? Ja, in principe vinden we het prettig als iemand zich aanmeldt. Maar het belangrijkste is dat iemand zeg maar, naar ons toe komt op de manier waarop het voor diegene haalbaar is. Ja. Dus dat betekent, je kunt terecht op de donderdag, dan hebben we een trefpunt. Het is gewoon een open inloop eigenlijk. Daar zitten meerdere partijen bij en samen zorgen we voor een breder vangnet, zeg maar. Ja. En even, er zitten meerdere partijen, waar moet ik dan aan denken? Daar zit onder andere een synthese, daar zit een WMO, daar zit ondersteuning voor financiën, daar zit een coach, daar zit eigenlijk van alles wat. De ervaringsdeskundige van Venray, dat samen bij elkaar eigenlijk. En op die donderdagmorgen, dat is een vast tijdstip, dan zijn die mensen aanwezig. Klopt. En dan kan, als iemand zich geroepen voelt, kun je binnenlopen. Ja. Is het dan ook zo dat iedere donderdagmorgen dat het heel druk is? Of komt het ook voor dat de ene keer is er niks te doen en de andere keer komen er 5 nieuwe mensen binnen? Klopt, dat is echt heel wisselend, ja. Ja. Om hoeveel mensen gaat dat als we naar Venray kijken? Heb je daar enig idee van? Ja, ik vind iedereen is er één te veel. Ja. Want dat is een groot probleem waar je iets aan wil doen. Alleen, ik vind aantallen niet zo leiden bij ons. Het gaat erom iedereen die er bij ons komt en die we kunnen ondersteunen. En kunnen behoeden voor erger. Of in ieder geval een toekomst kunnen bieden. Dat is er één. Ja. En op het moment dat zij binnenkomen, heb jij ze in ieder geval in het vizier. En dan begin je met jouw programma. En je noemt de mensen dan ook letterlijk beginners. Ja, ik noem ze beginners. Staat dicht bij onze visie. Vaak zijn ze cliënt, ex-cliënt. Dat is een woord wat ze op zich niet prettig vinden. Dat is een stukje stigma en taboe zit er ook op. Daar willen ze ook vanaf. En wij dachten van, ja weet je, beginner, dat sluit aan op onze visie. Ja. Dat is voor ons ook een makkelijke en fijne term, zeg maar, voor de mensen in ieder geval. Zodat ze weten welke rol ze vervullen binnen onze stichting. Ja. En als ze dan steeds verder gaan in dat proces, verandert dan de naam ook? Wat komt er na beginner? Gevorderde. In feite kun je intern groeien naar vrijwilliger zijn, zeg maar. Vrijwilliger, precies. Ja. En vanuit, als je vrijwilliger bent, dan is ook het moment om te kijken van, goh,
kun jij uiteindelijk weer echt stappen zetten richting de maatschappij om mee te doen. Ja, ons doel is eigenlijk toch om uit te stromen. En dat is niet, dat is voor ieder anders. Hè. De een doet er een half jaar over, de andere 1,5 jaar. Dat is door heel veel, van heel veel facetten afhankelijk natuurlijk. Ook van je uitkering en alles, dat bepaalt best wel. Maar we kijken vooral naar de persoon, wat jij daarvoor nodig hebt. En precies, die dus bepaalt toch ook dat, het is echt op maat voor ieder persoon weer. Ja. Er komen best wel wat mensen binnen. Slagen ze ook allemaal? Ja, wat is slagen? Wanneer is het geslaagd? Nou, wanneer is het geslaagd? Wanneer is het geslaagd? Ik denk als je in gaat zetten op de hulpvraag en daar hebben ze het juiste antwoord op, dan is het geslaagd. En dat betekent voor de ene, die heeft gewoon een betaalde baan en die loopt ergens tegenaan en die behoedt je voor erger. En voor de andere is dat echt vanaf de bodem gaan opbouwen naar een nieuw bestaan. Ja. Dus ja, dat kan heel divers zijn. Ja, dus bij de een is, ik noem maar wat, iedere dag om 8 uur de wekker zetten en een standaard wandeling maken, dat is al een heel nieuw begin. Ja, ja. Het begint al met dagritme en structuur. Precies. Ja. Hey, jij noemt jezelf op LinkedIn perspectiefbieder. Klopt. Waarom heb je die naam gekozen? Ja, nou weet je, iedereen noemt een ervaringsdeskundige en dat is hartstikke fijn en dat zegt denk ik ook wel iets. Maar ervaring en deskundigheid, dat zijn 2 losse dingen. Ja. En ik dacht van ja, weet je, heb je daar wel of niet voor geleerd? Dat is een discussie die we weer in Nederland hebben. Waarvan ik dacht van ja, weet je, ik zie mezelf gewoon als perspectiefbieder. Ja. Mensen komen bij ons, die lopen vast, hebben weinig zicht op de toekomst. Het belangrijkste is dat ze weer zicht krijgen, dus het bieden van perspectief. Dus Nou, vandaar die naam. Als je het mij vraagt, vind ik perspectiefbieder hoopvoller klinken dan ervaringsdeskundige. Dus ik zou zeggen, hou gewoon die naam lekker vast. Vanaf dit moment ga ik ook mijn best doen om je zo te noemen. Ja, is goed, dankjewel. Mooi. Hey, een van jouw motto's is ook niet pamperen, maar activeren. Ja. Is dat ook wat je uit eigen ervaring hebt geleerd? Ja. Want werd je soms dan iets te veel gepamperd? Ja. Of zit ons Sommige systeem gevallen zo wel. in elkaar hier in Nederland? Deels. Ja. Laat ik het zo zeggen, als de hulpverlening te gezellig wordt, moet je je afvragen voor waar met je probleem bezig bent. Ja. En ik merkte wel, op het moment dat het pijn gaat doen, dan ben je wel aan het ontwikkelen. En dat is niet altijd makkelijk, maar dan heb je een bepaalde weerstand. En ja, zonder weerstand geen groei. Ik zoek iedere dag eigenlijk die weerstand op en op basis daarvan groei ik verder. Dus het is voor mij ook niet vanzelfsprekend om hier te zitten. Nee, precies. Maar het is wel een stap verder waarin ik hoop dat anderen er ook weer uit kunnen putten en verder kunnen bouwen. Ja. Hey, je zit nou hier aan tafel bij Venray in Bedrijf. Wat zou je tegen Venrayse ondernemers, tegen Venrayse bedrijven willen zeggen op dit moment? Kunnen zij jou op de een of andere manier ondersteunen, helpen? Ze kunnen altijd helpen. Ik denk dat het ontzettend belangrijk is dat we het onder de aandacht blijven brengen, zodat we eigenlijk een stukje preventief kunnen investeren in hetgeen dat iemand behoed wordt voor een erge terugval of uitval. Ja. Dus ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Maar even, waar zit die hulp dan in? In financiële steun of meer in, ik noem maar wat, het aanbieden van werkplekken, stageplekken, ik weet niet hoe je het moet noemen. Geef deze doelgroep een nieuwe kans. Ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Ja. Geef ze een nieuwe kans en dan moeten ondernemers ervoor openstaan dat deze mensen weer kunnen aanhaken in de maatschappij. Ja, en zie je dan ook dat die mensen vaak, ik noem maar wat, een technische achtergrond hebben of juist helemaal niet, ICT geschoold, wel geschoold, niet geschoold? Of is het echt van alles en nog wat? Het is van alles wat. Het is alleen, weet je, wanneer je op de juiste knop drukt, dan zie je dat de kwaliteiten in ieder geval omhoog komen. En wij hebben vrijwilligers, zeg maar, in onze stichting. Maar er zijn beginners bij, die doen niet onder aan een vrijwilliger. En dan is de vraag, wie heeft er een probleem? Ik denk dat dan duidelijk zichtbaar wordt, we zijn allemaal mensen, we zijn allemaal één. Het is alleen belangrijk, doe waar je je goed bij voelt en doe waar je goed in bent en wat je wil. Ja. Even om het nog concreter te maken, heb je op dit moment een concrete hulpvraag? Ja, breng het zoveel mogelijk onder de aandacht, zodat het bij de mensen terechtkomt. Want het is zo moeilijk om deze mensen te bereiken. Nou ja, goed. Dat is het allerbelangrijkste. Ik denk dat je hier nou een mooi platform hebt om hier je verhaal te doen. En wat dus op Pelemaas TV uitgezonden wordt en wat ook weer op social media gedeeld kan worden. Dus nou ja, de vraag aan iedereen om het mee te delen en ons allemaal er iets meer bewust van te laten zijn. Waar staat Remy Kreuts met Ik Begin over 5 jaar wat jou betreft? Geen idee, laat ik het zo zeggen, ten opzichte van 5 jaar terug
ben ik een stuk verder. En ik ben het wandelen met die rugzak. Er zijn veel mensen mee gaan wandelen. Hoe meer mensen meewandelen, hoe groter de stichting wordt, hoe meer we anderen kunnen bereiken. Dus ja, samen bouwen aan een toekomst en perspectief, waarvan ik niet weet waar het naartoe gaat. Ik weet wel dat ik vele stappen verder ben dan een paar jaar terug. Nou, laten we hopen dat heel veel mensen jou helpen om ook anderen lekker veel stappen te laten zetten. Remy, mag ik jou heel hartelijk bedanken. Graag gedaan. Dankjewel. Applaus voor Remy.